Amsterdam is een stad van water, met veel bruggen en kademuren. Verbindingen die de stad hard nodig heeft. Maar veel oude kademuren zijn er slecht aan toe. Ze staan op houten palen die na meer dan 100 jaar vaak op zijn. Bovendien worden deze oude bouwwerken dagelijks intensief belast. Daarom moeten we nu een inhaalslag maken in het onderzoek en het herstel. Als een kademuur vervangen moet worden, dan bouwen we een compleet nieuwe kademuur. Een stevige constructie van beton en staal, maar wel met een authentieke uitstraling. Dat werk is complex. En de situatie rondom de kademuren ook. We moeten aan de slag met grote machines in een kwetsbare, drukke omgeving. Daarbij moeten we rekening houden met de bewoners, ondernemers en bezoekers. Maar ook met de panden langs de kade, het verkeer op het water en op de straat. Wat betekenen deze werkzaamheden voor de Amsterdammers? Bij vernieuwing gaat een kade ruim een jaar helemaal op de schop. Soms is er hinder door trillingen, stof of geluid. Woonboten worden tijdelijk verplaatst. Bomen worden waar nodig gekapt. Soms kunnen we een boom verplanten of laten staan. Parkeerplaatsen vallen weg. Oude leidingen worden vervangen. Fietsers, voetgangers en hulpdiensten kunnen de kades blijven gebruiken. Maar huizen en bedrijven zijn lange tijd minder goed bereikbaar voor autoverkeer. De vernieuwing van de kademuren is een opgave, maar ook een kans. We bereiden de stad voor op de toekomst. De kademuren krijgen nieuwe functies, zoals ondergrondse containers, betere groeiplaatsen voor bomen en laadpalen voor auto's en boten. Straten worden opnieuw ingericht met meer ruimte voor voetgangers en fietsers. Zo werken we aan een bereikbare stad met kades die vele jaren mee kunnen.